kabinet zijn om Albany te verlengen, mogelijk ook iets af te zwakken als dat zou kunnen. Maar we moeten echt daarop wachten. Op dit moment is het simpel advies: zorg ervoor dat we de RIVM-richtlijnen volgen en blijf thuis. Ja, en ondertussen moet er dus nagedacht worden aan wel oplossingen voor daarna. Wat is daarvoor het belangrijkste? Naast dat testen, zodat de data verzamelen? Nou ja, het belangrijkste is: wij hebben gekozen in Nederland voor wat men nu intelligente lockdown. Nou, ik denk voor een intelligente flexibilisering van de controle die er gaat. Dus allerlei scenario's, minimum vulling het op door allerlei scenario's, om te kijken welke bedrijven onder welke conditie eventueel nog open gaan. Met de anderhalve meter economie, wat we steeds verder horen natuurlijk. Anderhalve meter economie, zeker. Okay, nou, we gaan er waarschijnlijk nog vaker over praten, want we zijn er voorlopig nog niet uit helaas. Dank jullie wel voor nu, dank jullie wel voor vandaag. Wij zijn er middernacht weer op NPO Radio 2 met Het Wordt Niet Laat. Verder natuurlijk online en morgen weer hier. Fijne dag vandaag. Maar verzekeren draait het niet alleen om geld. Heb je het al kans dat hier de tv in?